De Geul is in deze aflevering ons onderwerp. De bron van de rivier ligt in het Aachenerwald, iets verderop, ten zuiden van Aken. Bij camping Le Vieux Moulin, in de buurt van Kottense, passeert de Geul de Waals-Limburgse grens. Camping Het Zinkviooltje ontleent zijn naam aan het plantje dat houdt van zinkhoudende bodem. En dat is hier het geval vanwege de vroegere zinkmijnen stroomopwaarts in België. Hoeve de Vernelsberg staat op een rots die hier aan de oppervlakte komt, net zoals bij de Heimansgroeve in dit dal. De horeca hier bij Epe is een belangrijk startpunt voor de wandelroutes langs de Geul. De volgende plaats aan de Geul is Mechelen. En dan zien we Partij en het klooster van Wittem. Wielre is de thuishaven van Limburgs grootste bierbrouwer. De watermolen aan het riviertje speelde een belangrijke rol in de ontstaansgeschiedenis van de brouwerij. Na Wielre komt het riviertje door Schin op Geul. We komen bij Oud-Valkenburg met zijn eeuwenoude kerkje en kasteel Genhoes en verderop kasteel Schaloen. Het Geuldal op zijn mooist. Valkenburg aan de Geul, zo heet de gemeente officieel. Het stadje zelf wordt doorsneden door de rivier die hier in een dwangbuis tussen de kades moet stromen.
Na Valkenburg mag de Geul weer vrij meanderen in natuurgebied Ingendaal. En dan zien we Geulum. En verderop ligt camping Het Geuldal. We arriveren in de gemeente Meersen. De Geul stroomt hier tussen de kernen van Meersen en Rotem. Na de passage onder de A2 naderen we het einde van onze reis. De rivier duikt nog even onder het Julianenkanaal door en komt dan in Voelwammes, waar het water van de Geul zich mengt met het water van Modermaas.